Hoi, ik ben Sandra Poelman van Glowing Places, stadsontwikkelaar en jouw gids voor stedelijke innovatie. Het is mijn intentie om jou mee op expeditie te nemen naar spectaculaire transformatieprojecten en je de positieve impact ervan te laten zien op de levens van mensen, communities en misschien zelfs wel van hele steden. Om je op ideeën te brengen, je de kansen ervan te laten zien en ook jou een beeld te geven van hoe je dat kunt bereiken in jouw stad of dorp. Voor de internationale kijker, laat Nederland daarbij gerust je gidsland zijn. In dit kleine, dichtbevolkte en ondernemende land zijn we noodgedwongen al eeuwenlang goed in transformatie en herbestemming. Dus je bent in goede handen en je gaat ook kennis maken met de mooie mensen die dit soort projecten tot stand brengen en waar je misschien wel samenwerkingen mee kunt aangaan. Nog even opletten voor we beginnen. Dit is de pilot aflevering. Laat eens even weten wat je ervan vindt en of we hiermee door moeten gaan. Oké? We hebben het geluk dat we mogen aftrappen in een geweldig inspirerende omgeving. Dit zijn de 5 highlights van de Amsterdamse Markthal. De Markthal staat niet op zich, maar is onderdeel van een grote gebiedsontwikkeling hier, Hartje Amsterdam. Kan je daar iets over vertellen, Jeroen? Ja, wij staan hier op het Foodcenter, het grote handelsterrein midden in Amsterdam. En dat is een 23 hectare groot terrein. Is nu toe aan herontwikkeling. Wat eigenlijk altijd besloten is geweest, hè, toch? Slagbomen? Het is echt een enclave. Dus je hebt aan de noordzijde heb je een poort, aan de zuidzijde ook. En je hebt hier eigenlijk niks te zoeken als je niet een bedrijf bent. Ja. Dus de gewone Amsterdammer is hier eigenlijk nog nooit binnen geweest. En het ligt hartstikke centraal. Hè? Hiernaast heb je de Jordaan en daarna de grachtengordel. Dus het is echt Hartje Amsterdam. Ja. En dan komt er dus een gebied tot ontwikkeling, eigenlijk een enclave die zich opent van 23 hectare. Ja. Ja, en hoe werkt dat dan? Ik bedoel, er zitten nu allerlei bedrijven. Waar gaan die naartoe? Ja, er zitten 80 ondernemers zitten hier en het is nog gewoon een actief foodcenter. Er zijn 2 ontwikkelaars aangesteld, 2 grote bouwers. Eentje is Volker Wessels Vastgoed, de andere is Ballas Nedam. En zij zijn samen het marktkwartier. Hier komt zometeen 1700 nieuwe woningen aan de zuidzijde. En aan de noordzijde komen er het nieuwe foodcenter eigenlijk. Ja, dus dat wordt bij elkaar gebracht, wat compacter gemaakt. Ja. Maar die ondernemers die houden hier wel een plek. Ja, zeker wel. En er zijn ook een paar vertrokken uiteraard, maar het gros blijft hier. Dus 80 ondernemers die hebben zometeen hier een nieuw foodcenter, een nieuw onderkomen. Ja. En deze markthal waar we nou staan, wat moet die voor een bijdrage leveren aan de gebiedsontwikkeling? We hebben een vrij groot conceptdocument. Maar als je die eigenlijk helemaal plat slaat, worden wij in de toekomst, in 2025, worden wij het hart van het terrein. Dus je hebt zo meteen het nieuwe foodcenter aan de noordzijde en je hebt de woningbouw aan de zuidzijde. En het wordt ook een openbaar toegankelijk gebouw. Dus we worden zo meteen toegankelijk voor iedereen. Maar ook ondernemers kunnen hier een plekje krijgen. Dus daar zijn we nu mee in gesprek. Dus die werelden komen hier eigenlijk samen. Ja, die markthal die verbindt die werelden en het wordt eigenlijk ook een soort van publiek domein. Ja. Ja, bijzonder. Ja. En jij werkt voor Boei. En waarom is Boei nou eigenlijk hierbij betrokken? We zijn een organisatie die zet zich in voor erfgoed. Dus monumenten. En wij zijn een non-profit, dus wij zijn eigenlijk nooit uit op winst, maar we zijn altijd uit op behoud van gebouwen, herbestemming en dan ook om het in beheer te houden. Dus we hebben een lange termijnvisie waar we altijd lang bij dit soort trajecten betrokken kunnen blijven. Dus we zijn er niet voor de korte klap. Nee, precies. Niet zozeer voor de commerciële winst, maar echt om het pand te behouden en een goede functie te geven die echt aansluit bij de behoeftes die er zijn. Ja. Maar mooi, mooi. En wanneer kunnen we hier met z'n allen naar binnen? Ja, ik zei het net al, 2025 is waar we nu op afkoersen. Ja. En dat is niet toevallig, want de stad bestaat in 2025 750 jaar. Okay. En dat willen we hier op de vloer, die je zo meteen ziet, willen we het groot gaan vieren. Oh, wat mooi, daar kijk ik nou wel naar uit. Ja. Pim, kun je iets vertellen over de historie van dit pand? Ja, zeker. Dit pand is gebouwd in 1932 door Nicolaas Lansdorp. Dat was een architect in dienst van de gemeente, publieke werken. Dus de gemeente was ook de opdrachtgever? Ja, opdrachtgever, eigenaar en ze waren al heel lang bezig met die plannen. En waarom is het gebouwd, zo'n centrale markthal? Nou, door de stad heen zaten allemaal markten verspreid. Vooral op de Marnixstraat was een vrij grote, chaotische markt. En die voldeed gewoon niet meer aan de hygiëne en alle eisen van toen. Dus
toen hebben ze besloten om de centrale markthal te bouwen. Ook om een beetje een mooi pand neer te zetten die kan concurreren met de andere markthallen in de wereld. Ja, precies. Dat was ook wel een beetje een showcase. Het was toen het gebouwd werd de grootste van Europa. Ja, er zitten ook hele bijzondere elementen in. Ja. Hè, zoals, we staan hier voor een echte paternoster. Ik weet niet of mensen dat kennen, maar dat is een lift met eigenlijk een soort van bakjes die dan helemaal zo rondgaan. Ja, dat is wel echt een bijzonder element. Ja, heel gaaf. We gaan er ook... Er zitten er 2, eentje in deze hoek, eentje in de andere hoek. En we gaan binnenkort ze inspecteren. Dus dan gaan we ze tijdelijk aansluiten aan een andere motor. Om ze weer te proberen te laten draaien. En dan gaan we kijken welke in de beste staat is. Oh, dus jullie gaan er ook echt wel eentje proberen in gebruik te nemen. Ja. Dat is te gek. Ik heb ooit in zo'n ding gestaan in Wenen. Dat was echt een beleving op zich. Dus als dat hier kan weer, dan ga ik er zeker in staan. Ja. Hey, en het is natuurlijk ook een heel mooi pand. Hè? Als je nu zoiets zou realiseren, dan zou het een of andere loods zijn. Maar moet je eens even kijken wat in kwaliteit. Ja, nee, dit is inderdaad geen simpel pakhuis zoals je dat nu inderdaad zou bouwen. Ja. Dus wel echt over nagedacht. Het zijn veel mooie details, maar het is ook een heel functioneel gebouw. Ja, want er zitten ook hele speciale installaties in. Hè? Die kasten die we hier zien, kan je daar iets over vertellen? Ja, die kasten die je op de eerste verdieping ziet hangen, daar zaten vroeger nog koperen bakken omheen. Die hebben we eraf gehaald, die worden nu gerestaureerd. Dus die komen er weer omheen te hangen. En die bliezen warme lucht de marktvloer op. Dus daar zat een motortje in en er liep een soort van radiator zat daarvoor. Die blies dan de lucht langs de radiator de marktvloer op. Nou ja, dus toen hadden ze het wel lekker warm. Het is hier nu best wel frisjes. Ik vraag me af hoe goed het werkte. Maar het was in ieder geval wel over nagedacht en het was heel geavanceerd voor die tijd. Ja. Hey, en het is natuurlijk een enorm pand. En jullie zijn aan het restaureren. Zijn jullie daar nog tegen uitdagingen aangelopen? Ja, eigenlijk alleen maar. Het bestaat uit aan één stuk door aan uitdagingen. Waar we in het begin heel erg mee bezig zijn geweest, was uitvinden waarom er nou scheuren in het metselwerk zaten. En we ontdekten dat dat voornamelijk kwam door de combinatie van metselwerk en beton, hoe dat in elkaar zat, de constructie. Dus we hebben veel samen gestaan rondom die hoeken, hoe dat nou kwam met de constructeur en andere adviseurs. Dus dat kostte veel tijd, maar omdat het zo'n groot pand is, kunnen we nu wat we toen hebben bedacht, elke keer herhalen op elke hoek waar hetzelfde probleem zit. Ah ja, mooi. Dus je leert eigenlijk gaandeweg. En het is wat je moet doen, het is een groot pand, dus dan kan je het overal toepassen. Ja, mooi. Precies. En vast ook op andere plekken. Ja. Let's go! Jeetje Michael, wat een ruimte hier op dat marktplein. Niet normaal. Ja, enorm hè. Het is echt 5000 vierkante meter ruim. En als je de pakhuisjes erbij neemt, dan zit je zelfs op 7000 vierkante meter oppervlakte. Jeetje, plek zat. En wat is het idee naar de toekomst toe? Want hier waren natuurlijk die markten. Ja. Komen en gaan van marktlui. Ja, precies. En waar gaat het naartoe hier op het plein? Ja, die functie willen we eigenlijk ook weer terug gaan geven aan de marktplein. Dus ook echt te komen van reuring van initiatieven. Waarin we eigenlijk de ondernemers die hier gaan plaatsnemen, onder andere in de pakhuisjes, dat we die eigenlijk hier plek gaan geven om hun ideeën te exposeren. Oké, een soort etalage eigenlijk. Ja, precies. Eigenlijk etaleren van hun ideeën. En daarnaast willen we ook echt de buurtfunctie hier gaan borgen. Doordat we eigenlijk, het wordt straks echt onderdeel van een nieuwe wijk en die mensen moeten hier echt hun plek gaan krijgen. En vinden hier ook bijeenkomsten, kunnen die hier plaats gaan vinden? Ja, zeker. Ja. We zijn nu eigenlijk een beetje aan het experimenteren, om het zo maar te zeggen. Om te kijken van wat wel en wat niet werkt hierbij. Dus we hebben hier bijvoorbeeld het Holland Festival gehad. We hebben het Urban Sports Week hier onlangs gehad, waar allemaal voetbalvelden hier zijn geplaatst. Ja. Maar ook een festival opzet voor een livestream hebben we hier onlangs gehad. Dus eigenlijk de evenementen vinden hier al plaats? Ja, precies. Terwijl, we zijn hier ook weer in het bouwgeluid. Ja, de restauratie en de verbouwing is vol aan de gang. Ja. Wat zijn uitdagingen waar je tegenaan doet? Nou, precies dit geluid. En vooral ervoor zorgen dat, het is ook doordat het een gedeeltelijk bouwplaats is, loop je ook gewoon tegen wat veiligheidsaspecten aan. Dus dat moet je goed borgen en goed controleren. Daarnaast heb je ook vergunningtrajecten waar we mee zitten, die we goed moeten afstemmen met de gemeente bijvoorbeeld.
En waar we ook tegenaan lopen is de omgeving eigenlijk. Op dit moment is dat afgesloten gebied. Ja, tuurlijk. Je komt die slagbomen tegen Ja. en dan? Ja, precies. En uiteindelijk wat we daarvoor oplossingen hebben is eigenlijk een treintje die we inzetten. Het Markt Centraal treintje. En Ja. dat is eigenlijk, het zijn 2 coupeetjes, elke 30 personen kunnen daarin. En die zorgen er eigenlijk voor dat we de mensen op kunnen halen aan de openbare straatkant, bij de Jan van Galenstraat. Om ze uiteindelijk hier zeg maar naartoe te brengen. En eigenlijk ook een tour te geven over het hele gebied en alles wat hier gebeurt. Wat leuk. En dan kom je langs het pand waar die Keith Haring op staat en zo. Precies, ja, en, je hebt hier het koelhuis ja. heb je, en daar staat inderdaad een hele mooie mural van Keith Haring op. En dus daar zie je bijvoorbeeld langs. En het geeft gewoon even een beetje een gevoel van wat hier gebeurt. Want het is eigenlijk altijd een gesloten enclave geweest voor heel veel mensen. En als je hier een bijeenkomst hebt, hoeveel mensen kunnen erin dan, buiten corona? Buiten corona, ja precies. Waar je wel op neerkomt is dat je eigenlijk brandveiligheidstechnisch gezien ongeveer 1500 man kwijt kan hier. En dat is ook wel een beetje de max waar we op willen eiken. We gaan geen massale evenementen hier Ja, houden. maar wat te gek dat je hier in zo'n plek hebt waar dat Ja. kan. Ja, zeker. Bijzonder. Het is echt heel bijzonder om hier aan te werken en hier deel van te zijn. En ook ervoor te zorgen om te kijken van nou, wat werkt hier nu en wat voor mooie experimenten kunnen we hier neerzetten. Ja, precies. Je bent eigenlijk gewoon experimenteerderwijs bij het aan het uitvinden. Ja, precies. Ja, Te we zijn- gek. Ja, Ja. absoluut. Ja. Maar we willen wel met een duidelijke visie dat doen. Hè. We hebben de 3 C's, die willen we hier heel erg geborgen. Dus creatief, culinair, circulair. En dat moet eigenlijk in alles doorstromen. Zowel voor de ondernemers, maar ook voor de activiteiten die we op het plein hebben. Ja, precies. En dat past ook weer heel erg bij de plek natuurlijk. Ja, zeker. Ja, absoluut. Ja, Menje, wat is nou echt de geest van de plek die je wil borgen naar de toekomst toe? Ja, de geest van de plek. Nou, voor mij gaat het heel erg over leefbaarheid en sociale leefbaarheid eigenlijk. En dan gaat het voor mij over, zoals het hier vroeger werd gedacht, hoe kunnen we een stad leefbaarder en socialer maken? En dan hadden ze als antwoord een gecontroleerd marktwezen. Ja, Wat toentertijd heel erg ging over hygiëne en controle op de voedselhandel. Is er vandaag de dag een hele andere thematiek. En ik zou graag dus dat denken over een sociale stad, een leefbare stad, hier laten landen. En dan hebben we natuurlijk de 3 pijlers van Ja. creatief, culinair en circulair. ja, dus die past natuurlijk hier super. Michael vertelde het ook al. Ja, Ja, en het zijn hele brede thema's. Ja, en dat je dat dus met elkaar doet, dat dit een toegankelijke plek is, een inclusieve plek en een diverse plek. Dat zijn natuurlijk eigenlijk 2 tegenstrijdigheden, inclusief en divers. ja. Dus dat is een hele grote ambitie. Maar ja, dat zou ik wel, dat streven we wel na. Ja, en dan kan ik me voorstellen, want je wil hier allemaal ondernemers gaan huisvesten, dat het nog wel wat uitmaakt wie dat je binnenhaalt. Ja, Hebben jullie daar iets voor bedacht? Een selectieprocedure of hoe gaat dat in zijn werk? ja, nou we hebben allereerst een groep van vooruitgestoken posten van netwerk, Ja. om maar even zo te zeggen. Ja, Want dat kunnen wij natuurlijk niet alleen. Je hebt mensen nodig die al eigenlijk dat werkveld representeren. Die weten wie er actief is. eigenlijk ondernemers die precies in het plaatje passen zodat je het voor ogen hebt. Ja. En die dan ook in hun netwerk de juiste partijen naar zich toe trekken of zo. Ja, precies. Dus we hebben tot nu toe via ons netwerk veel geïnteresseerden naar binnen gekregen. En dan hebben wij een selectiecommissie die eigenlijk de mensen en de soorten partijen die we hier zouden willen representeren. En in onze selectieprocedure hebben we de waarden, dus eigenlijk de softe waarden die we hier zouden willen laten landen, in een selectieformat neergezet. En daar toetsen we op. Ja, dus als je mensen meeneemt zo naar deze plek en laat zien van, nou ja, hier zou je dan kunnen komen zitten. Dan is het ook nog een andere kant van dat jij eigenlijk gaat aftasten en kijken. En ook met die vooruitgeschoven posten, zoals je zegt. Van ja, matcht dat echt met de gedachten die we hier nastreven? Ja, en daarbij vinden we het menselijke contact heel erg belangrijk. Het gaat ook over elkaar aanvoelen. Dus kijken of iemand het echt meent. Of iemand die waarde echt in zijn Ja, DNA in plaats van een heeft. marketingverhaaltje zo van dat ik dan zomaar goed pas en geef mij de sleutel. Precies. Het moet dieper gaan. Ja, dat vinden we heel erg belangrijk. En dat menselijke is natuurlijk ook iets wat als je hier een gemeenschap wil bouwen van belang is. Dus als je dat meteen al legt op het moment dat je met elkaar dat eerste kennismakingsgesprek hebt, kun je daar weer op voortborduren. Ja, zeker.
Hey, en waar hoop je nou stiekem dat het over 5 jaar naartoe is uitgegroeid? Heb je daar een idee bij? Ja, daar heb ik zeker een idee bij. Fijn. Ja, ik hoop vooral dat als we denken over de markthal die een lange impact, duurzame impact maakt, een betekenisvolle plek is, dan voor mensen hier lokaal, dus uit de buurt, daarna natuurlijk Amsterdam breed, dan wil ik heel graag dat dit een plek wordt waar mensen kennis kunnen uitwisselen, waar mensen kennis kunnen opdoen, waar mensen samen meer zijn, Ja. waar mensen niet alleen toeschouwer zijn, maar ook deelnemer. Als we het hebben over voedsel, gaat het natuurlijk over proeven, ruiken, al dit soort zaken. Maar die kennisuitwisseling en samen kennis maken, dat zou voor mij wel echt een hele mooie zijn. En dan op een laagdrempelige manier. Ja. Dus niet uitsluitend, maar juist omarmend. Iedereen is welkom. Het is eigenlijk, als ik het mag verwoorden, een hele toegankelijke creatieve hub. Ja, Waar van alles is aan kruisbestuiving en innovatie en van elkaar leren. ja, Ja, ja. nou, bijzonder. Mooi. Ja. Nou, Igor, vertel eens. Jij bent ondernemer, je bent hier al bezig, maar er is enorm veel kabaal van de bouw. Het is koud, het dak lekt. Wat doe je hier nu al? Ja, ik vind dit dus het allerleukste moment om in te stappen. En wij doen dit al jaren in Amsterdam. Wij zijn echt kwartiermakers. Van beroep? Van beroep. Ja. En wij vinden een plek aan het begin van zo'n ontwikkeling het meest interessant. Want nu kan in feite alles. Weet je wel, er zijn nog geen wetten, er zijn nog geen regels. Die kun je deels gaan schrijven, die kun je deels met elkaar gaan uitzoeken. Het is leuker om op een stuk papier dat helemaal wit is te gaan tekenen, dan dat je uiteindelijk vakjes moet gaan inkleuren. Ja, precies. Er is nog gewoon ruimte. Hey, en wat we hier allemaal zien staan, komt het uit jouw stal? Ja, dit is ook heel belangrijk. Ik denk dat wij daarom dit ook kunnen. Is dat wij alle tenten die je hier nu ziet staan, maar ook het Reuzenrad, die zijn van ons. Ja, zo'n grote hal, dat moet je op een gegeven moment naar een soort menselijke maat gaan brengen. Ja. Want anders dan raakt iedereen de weg kwijt. Ja, zeg maar. moet een beetje menselijke maat. Ja. Maar heb je genoeg spullen om die hele hal te vullen? Ja, ik denk dat we hem wel 3 keer zouden kunnen vullen. Oh, echt waar? Ja. Elke ontwikkeling waar wij bij betrokken zijn, daar is het allerbelangrijkste in onze ogen is een kantine. Uh-huh. Je moet voor jezelf, dus voor je medewerkers, voor andere partijen die in zo'n gebouw of in een gebied komen wonen, voor de omwonenden, voor de ondernemers die in de buurt zitten, heb je gewoon een plek nodig waar iedereen elkaar kan ontmoeten. Ja. Dus dat is eigenlijk het eerste wat we altijd bouwen. De kantine. De kantine. Ja. Vaak in de vorm van een bar, want een kop koffie, maar ook een biertje is daar gewoon heel goed in om met elkaar tot Gewoon de hele dag grote zo. ideeën te komen Ja. over wat er verder moet gebeuren. En dus die hebben wij hier gecreëerd en dat is vrij rauw, want zo is het gebouw op dit moment. Ja, maar het is ook wel lekker warm. Ik trek zelfs even de deur dicht. Ja, heel goed. En kan jij vertellen, want je hebt hier veel ervaring mee, hè? Welke andere plekken heb je nog meer ontwikkeld? Nou, Of hebben jullie niet? hebben wij ontwikkeld, want Ja. dat is wel heel belangrijk. Waar hebben wij een rol gespeeld? Ja. Ik denk dat dat het juiste is. Nou, bijvoorbeeld de Westergasfabriek, hier vlakbij. Daar zijn we meer dan 25 jaar geleden eigenlijk begonnen met Kantine West. Zo heette het ook letterlijk. Gewoon letterlijk. Werd later West Pacific en nog later Pacific Park. Mijn partner hierin, Koen, op marineterrein, Pension Homeland. Dat is echt de kantine van het marineterrein hier in Amsterdam.
En wij doen het ook door middel van evenementen. Dus op de Westgasfabriek hebben wij het weekend van de rollende keukens ontwikkeld. Wat echt een beeldbepalend evenement is voor dat terrein. Ja, zeker. En voor wie het niet kent, is het oude energiebedrijf van Amsterdam. Klopt. En wat ze wilden slopen, wat zou dat zonde zijn geweest? Ja, dus fantastisch. Dat zou een cultuurzonde zijn. Cultuurshockzonde, ja, ik weet niet. Ja. En nu is het een waanzinnig park. Ja. Waarin de historische gebouwen nog steeds staan en die worden gebruikt voor evenementen, maar ook voor verhuur aan creatieve culturele partijen. Ja. Inmiddels zijn wij daar weg, omdat het werd na 25 jaar werd het verkocht voor een behoorlijk hoge prijs. Ja, en dan gaan er toch andere krachten spelen, Ja, snap ik. die wij dan niet meer interessant vinden. En wat doe je specifiek hier in de Markthal? Ja, hier zijn wij gevraagd door de eigenaar, Stichting Boei, om dit gebouw, wat al sinds 1934 bestaat, maar waar nog geen Amsterdammer ooit in geweest is, als je hier niet iets te zoeken had, want het ligt gewoon achter hekken, om dit gebouw op een kier te gaan zetten en dan dat te gaan doen met de buurt. Dus wij organiseren bijvoorbeeld op zondag organiseren wij het marktmaal. Daar koken wij met buurtbewoners voor iedereen die geïnteresseerd is om hier te komen eten, om het gebouw te zien, om het terrein te kennen. Met hoeveel mensen ben je dan? Nou, wij koken, de ploeg waarmee we doen, zullen zo'n 25 man zijn. Maar dat is ook bediening en bar en alles. En dan komen er tussen de 100 en 150 man eten. Dat zijn we langzaam aan het opschroeven. Dus ik denk uiteindelijk dat er 200 man elke zondag komen eten. Ja, dan krijg je een rondrit in het treintje en een stuk van de geschiedenis van het terrein en live muziek. En zo gaan we nog veel meer dingen ontwikkelen hier. We willen ook live muziek vinden wij heel belangrijk. Ja, want hebben jullie ook een rol in de events? Ja, wij initiëren zelf events. Bijvoorbeeld dus live muziek. We willen echt ook een podium zijn voor lokale bands. Wij trekken ook op met Stichting Boei voor derde partijen die hier een event willen houden. En als wij daar een rol in kunnen spelen, bijvoorbeeld aan de cateringkant of organisatorische kant, dan doen we dat ook. In deze video heb je de positieve impact gezien van de herontwikkeling van de Amsterdamse Markthal. De plek wordt helemaal gerestaureerd, bij de tijd gebracht en groeit langzamerhand toe naar een mooie buurtontmoetingsplek, een creatieve hub en ruimte voor wervelende bijeenkomsten. En ook al is de plek nu nog helemaal in verbouwing, zelfs in het hier en nu is het al een krachtig platform voor creatieve ondernemers en vinden er geweldige evenementen plaats. Ben jij nou ook zo benieuwd naar hoe het hier over een poos uitziet? Of die markthal inmiddels uitpuilt van de creatieve en innovatieve bedrijven? Of de slagboom weg is en je zo het terrein op kunt? Of er woningen zijn opgeleverd? En of er misschien hier op het Marktplein activiteiten en evenementen plaatsvinden waar jij ook bij kunt zijn? Nou, in de beschrijving zet ik allemaal linkjes, daar kun je het volgen. En je kunt natuurlijk ook de vakmensen die we vandaag aan het woord hebben gehad, die kun je ook volgen. En ben je nu stiekem heel nieuwsgierig geworden naar meer van dit soort spectaculaire plekken? Er is nog zoveel dat ik je kan laten zien. Geef deze video een thumbs up en abonneer je op het kanaal. En ik zeg stralende groet en tot de volgende keer.